Well, vashu brina kujaka, vashu grain gro mahra gene fetten is I guess vashu pain gene fetten kujak. Chimera vashu ne goprachag. Shin vashu ne kopje shane fetten. Ja, we met je shane ko you kak at the north, no jon. Just vashu no. Ja. Vashu ne kopje. Push nach el jas de grace now stairs. Shane push you fullest this gonna tulligos wars on a mail you know. Right. Ja. I guess the fetten nicht ne je hier die show. Ga weer goed terug show. all right. Allee. A show terug. Ach, 40 festival geen. Right. Well, nach een shoe gaan Jimmer Ryan shoe fetten ne klek in de back where Jimmer ga je nu. Show was in where har where kan je hij show hij dan roep nee die is iets geen femi wie Jarak. Ja. Agus heb ik gedacht oh je minute cos die heb ik checken jou zo'n touw je know was ja zijn de kameraad wie ken je wel iets hier en als je hier gemaakt je geen nul haar ook fatte show jou show je daar ik moet want je kan maar gaan Ja. ach in nu is in twee maar toe je zo'n mailje ach en hij toen heeft een post in de stoel en hij toen heeft je stoel voor een rond vol was die ja. Zij moeten nog meer kinderen gaan heen, fietsje als stad. Stad, dat je ja, fietsje. Als je in de venje fietsje als een hou voor erfgoed. Right, I guess Jimmer Ryan shoe feature can. Fietsje, ja, een beetje zo. Erfgoed, garaf. Agus goed door snaap pekkeren. Goed door smoken, ja, dat goed door zijn hou. Right. Voor hem, ja, wie voor hem erg kan dat. Ja. Heen je me bij, heen je. Ja. Ik voel me Maar ik heb een tree heen. Ja, wow. En gaan je mee doorgelopen over je nog zien, dus in de zo. En jullie garaf geleerd koeien. Right. Geen veel wie in touw wie kar. Marahash. Heek. Je mag die tulligus. Heek. Tulligus big. I guess coek de unsi maher fetten you coek de unsi hier Jimmer unsi hier. Yeah. Oh well, je nog maar randje niet. Hoe doe fettans? Geen je doe. Kom maar toe raad, was vet doe. Sound moeten we doen zijn. Okay. Ergens een ocean. Kimmer hielsig. Kimmer hielsig dan bij haar. Maar wij heeft wel een kontje in je breid. Kimmer hielsig die vetten een jaar. Wel, toen ik kindje morgen boei. Was je hint al jullie zo'n botten misschien niet aan. Haar ook haaraking, haar moeten nou je moet toe create your own. Tira. I guess Theresa, je shows de garawa about the classics and feedback hier. Jullie toch? Je shows dat niet dat je get arawa. Eruit, we get met je moet zo vet. Je kortje vegan en yarn en kortje. Eruit, we gaan de je wat te stoja. Ja, arawa, sure. Als kommer igen get tuil jetten heen rotarachta. Det var det klassiska en tuil igen get en jetten. Hij is er ook peace way about de goed die dat has vien. Peace way de big gavi heen che. Hij special goed through die dat big. Ja. Af de tuil voor een mountain in de tal. Ik wat de klachte, we roken snijden, naar rood harde bek achter zijn hier. Wij zeggen je goed doen met kijk voor ga je te met je niet aan de weg met weinig. Agus wij zeggen chemisch kar aan het toid. Goed hoor je met je roep dat je niet aan de weg in het jaar. Ja. En je vet dat met weinig voor vatten zo.
Ach ro inio áireach go san na tuile dhénig nó ro se clach go bhhéir heisig. Chwilio mi diw wer diw ferch na twyll agus gynnig dwi'n ei rachw i trwg o'n hwg o fas y fi. Sure. Ja. Gus yn tigi gygrwyg hwyt ie fe casach. Tre helwys, racking is in where. Ti fewn? Tre helwys, Sé hewi. tre helwys, Hewi. Hewi. tre helwys. Di han yn che hewych. Sin yn dyn yma her yn wael. Er y we. More than ever racking is away. Che hewych. Tre helwys. Agus bheisiú grain chuideach go raibh dá heorsa de feedback ar nanco níl ruí hín. Ché bhór is ché nach rócha mór. Fyd fawr ydy gec moncol ffat na hwg.